Ga eens hier ga staan waar ik stond. Oké? Je hoort me? Nog steeds. Oké, als ik nu aan kon rennen. Nee, dat dus. Ja, sure. Hoorde je mijn backpack afdoen? Nou, dat dus. Kan ik de hoek omkomen? Ik ga nu rennen. Boom, je bent dood. Pak even mijn backpack weer hoor. Ga trouwens daar in die kamer zitten waar ik zat. Ik zat halverwege de kamer en ik zat naar de deur te kijken constant. Oké, ik kom nu aangerend. Hoor je me rennen? Ik zit nu de corner te houden zoals die man zat. Komt die kamer eens uit? Boom. Ik kwam aanrennen van Skybridge. Ik ben trouwens vanaf mijn kant niks aan het opnemen nu. Maar dat kan bij jou wel, toch? Oké. Ik kom nu weer vanaf Skybridge aangerend. Terug naar die hoek. Oké, ik sta nu weer de hoek te houden. Oké, ik kom nu langs rent. Nieuw. En ik kom weer terug. Heb je me gehoord?